belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het College Financieel Toezicht heeft een ultimatum aan Curaçao opgelegd om de jaarrekeningen van 2014 tot en met 2018 in te leveren. Dat moet gebeuren voor 15 december van dit jaar. Het CFT heeft een brief geschreven aan minister van Financiën Kenneth Gijsberta, waarin ze benadrukt dat er al vaker om de jaarrekening is gevraagd. Gijsberta zegt in een reactie dat Curaçao er hard aan werkt om ervoor te zorgen dat de jaarrekeningen opgestuurd kunnen worden naar het CFT. Het stationsschip van de marine, Zijne Majesteit Groningen, heeft opnieuw 2 drugstransporten gestopt in het Caribisch gebied. Het gaat om de 4e en 5e vangst binnen een maand. Afgelopen zaterdag onderschepte het marineschip bijna 300 kilo drugs en maandag meer dan 1700 kilo cocaïne en 29 kilo crystal meth. Gisteren werd de vangst pas bekendgemaakt. In totaal heeft de Zijne Majesteit Groningen in 1 maand tijd meer dan 3 ton aan cocaïne in beslag genomen. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Een 21-jarige vrouw heeft gisteren aan de politie 25 overvallen op minimarkets bekend. De vrouw pleegde die overvallen met haar 26-jarige vriend. Het duo kreeg op Curaçao veel bekendheid omdat de man bij elke overval een camouflagepet droeg en de 2 in een grijze Toyota fiets reden. Dinsdagavond werd de man bij een overval neergeschoten en vluchtte de vrouw weg. De man werd met een schotwond opgenomen in het ziekenhuis. De vrouw kwam hem woensdag opzoeken en werd toen gearresteerd. Gisteren bezocht de politie samen met haar tientallen minimarkets die in de afgelopen maanden zijn overvallen. In 25 gevallen herkenden ze de plek als een doelwit en bekenden ze dat de 2 een gewapende overval op die winkel hebben gepleegd. Curaçao heeft ook vandaag weer te maken met langdurige regenval. Ook voor de komende dagen is er regen voorspeld. Gisteren werd er 30 mm gemeten in Soto op Bandabau. Volgens de meteorologische dienst blijft het weer voorlopig vooral bewolkt met veel kans op regen. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. Er is de afgelopen dagen veel gezegd en geschreven over een 15-jarige jongen die samen met vrienden aan de Miroplatéweg in Buena Vista een carwash was begonnen. De politie heeft de zaak gesloten omdat er water werd gestolen, maar volgens veel mensen moet de jongen juist gestimuleerd worden om door te gaan zonder de regels te overtreden. Het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft gisteren een bezoekje gebracht en de jongens verteld hoe ze verder kunnen gaan met hun goedlopende zaak. En ook andere organisaties hebben ervoor gezorgd dat er direct water was, zodat de carwash door kan gaan. Het aantal coronabesmettingen op Aruba is de afgelopen periode fors gedaald. Op 14 september was er sprake van 1500 besmettingen op het eiland. Gisteren ging het om ruim 660 besmettingen. Gisteren werden ook 35 nieuwe gevallen geregistreerd, maar er zijn ook 68 mensen hersteld. In totaal zijn op het eiland sinds maart van dit jaar 27 mensen overleden die waren besmet met het coronavirus. Gisteren lagen 40 mensen met een coronabesmetting in het ziekenhuis, waarvan 10 op de intensive care. De overheid van Sint-Eustatius heeft gisteravond per direct de avondklok opgeheven. Die werd donderdag 10 september ingesteld. Vanaf dat moment mocht niemand tussen 6:30 's avonds en 6 uur 's ochtends zonder toestemming de straat op.
Reden voor het instellen van de avondklok was de komst van een instructeur van PCR-tests die besmet bleek met het coronavirus. Daardoor raakten in totaal 9 mensen op het eiland besmet. Gisteren is ook bekendgemaakt dat bars, restaurants en casino's weer de deuren mogen openen, maar wel voor een maximum van 15 klanten. Nagelsalons en kapperszaken mogen ook weer open. Scholen blijven voorlopig dicht en gaan pas na de aanstaande oktobervakantie weer open. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.